Ik ben Piet Modderman, ik ben bestuurslid van Smelders Erfschip. Ja, nou en ik ben Gatso Lamsma en ik ben verzamelaar op het gebied van de Tweede Wereldoorlog, de geschiedenis, maar ik verzamelaar van het materiaal uit de Tweede Wereldoorlog. Zoals u weet is de Royal Canadian Dragoons die u bevrijd had in Drachten. Vanaf weer een afsplitsing, de Canadezen kwamen richting het noorden. En vanaf zo'n beetje Appelskeer kwamen de Royal Canadian Dragoons die kwamen naar Drachten toe. En miaans op 14 april stapten ze via Euroterp stapten ze Drachten binnen. Er is vrijwel net vochten, dus het ging vrij snel. Er waren net zoveel Duitsers meer, dus we hoeven geen slag te leveren. En zo binnen ze na 14 april binnen ze terug richting Dokkum en misschien gewoon richting Ljouwt. We zijn in 2003 is er dus oud strijders in feite van de Tweede Wereldoorlog hier in Smallingenland. We zijn bij BMW West om te verrekenen, altijd nog mogelijk weer boeten het Jalling en Wagenaar stritten. Als het mogelijk is om strijdnamen te vernemen naar groepen mensen die dus in feite streden hebben voor de vrijheid in de Tweede Wereldoorlog. Dus dat is de koeriersters en de verzetstrijders en de onderdoekers. Nou ja, zo zijn er nog. Hoe meer die groepen dan elke strijd nam, krijg je zo'n in een week in Drachten. Dat park dat bestaat dus uit 90 bemmen, kersenbemmen, die dus streng in het gelid staan op dat park. En die symboliseren dus eigenlijk op de letter groot worden binnen floreren en eigenlijk de donkere tijd van de Tweede Wereldoorlog. Oftewel dat de Duitsers hier kwamen binnen en is dat ongeveer teruggegaan tot en met 43. Dat is de donkere periode dus eigenlijk van de oorlog. En die 90 bemmen die staan dus eigenlijk voor dus de mensen die dus in het verzet zitten houden. Dus, maar die werden eigenlijk al onderdoekt. Dus eigenlijk zijn dat de stammen en de kroon van de BM, dat zijn eigenlijk de mensen die dus in feite daarbij dus die verzetstrijders onderdoken zijn. Die het eigenlijk net wat er eigenlijk gebeurd is, maar wat de mensen dus beleven hebben in dus die 5 jaar. Het eerste deel is dan donker. En het laatste deel, dan komen we dus bij de Pingo, die dus wij in feite graaflitten hadden. En dat is eigenlijk symboliseert eigenlijk het licht. Dan de eerste, alle heren die binnen dus vertaald wat de bad is op een paneel. In 1939 voor de dreiging van de oorlog. Dan de oorlog en dan is het steeds erger geworden. Het eindigde in terreur en in verzet. Dan hebben we nog één met de bevrijding en dan één over de Canadezen en aansluitend staat er dus een beeld op dat park wat symboliseert dus eigenlijk alle generaties die dus toen eigenlijk leven hebben. Tijdens onze vergaderingen van Smelders Erfschip over het park hadden we ook gewoon natuurlijk van mag er echt even een monument komen. Collectief tegen de Raads. Die is hier in Drachten en er zitten dan 10 mensen in, 10 kunstenaars die van alles en nog wat bedenken en overal bezig zijn. Van die 4 inzendingen is die van Marco Ritman is het winnen. Het binnen in totaal 14 koppen die erop staan. 10 binnen van koppen van de KCT, ja we noemen het koppenhoofden van de KCT-leden. En de bovenste 4, 2 links, 2 rechts, dat binnen de band van de kunstenaars. De oudsten zitten onderin en de jongsten, dat zijn dan de band, en die zitten bovenin het kunstwerk. En die sjormen kwamen steeds rug aan. Aan de rechterkant bent al je vrouwen en aan de linkerkant bent al je mannen. En als je dan voor dat beeld staat, dan mag je bij zien van wat zou die ene man in die oren vrouw zitten. En wat zou dat ene band in dat orenband zitten. Maar die bent natuurlijk al wat meer uit de oorlog, hè? Die bent van na de oorlog. Maar wat zouden ze zitten in de tijd van 1941 bijvoorbeeld? Binnen de morgen nog, hebben we nog eten?
wij geven morgen heen, hoe ziet het er al uit? Wordt de oorlog nog voller slimmer dan dat het nou is? Of weer de vrede nabij? En al dat soort vragen en betekeningen kun je daar gewoon betekenen als je bij dat beeld staat. En dat maakt het extra prachtig mooi. Dat er 14 van die koppen binnen en die al die verhalen. Tijdens de vergadering met Smelders Erfschip kwamen we er dus achter dat er wel 90, misschien wel 100 mensen waren waarvan we dan toch, die hadden wel rug op een stripnamen in Smellingenland. Maar daar komt natuurlijk echt bij, je moet er geen mensen vergeten. Je kan er wel op 100 komen of op 90, maar als het letter blikt en de stripnaam binnen er en we hebben er een PVR, dat zou natuurlijk net zo goed weten. Dus daarom ben we blij met het idee dat ontstaan is dat er een bos komt, wat dan nou een park noemt wordt, en dat er dan nou zo'n 90 bomen staan. En je moet het maar zo betekenen dat elke boom is bijvoorbeeld een gezin, of een verzetsman, of een verzetsvrouw, of band van verzetstrijders die in de oorlog van alles en nog wat meemaken gaan. En na de oorlog dat ze toch een beetje getraumatiseerd binnen van wat ze al gezien hebben en meemaken gaan. Ja, en als je dan staat voor het park rennen en je ziet al die bomen en je denkt daarover na en denkt van dit zijn al je gezinnen, dit zijn de band, dit zijn man, dit zijn vrouwen, dit zijn gewonden, evacuees, wat dan ook maar. Ook een Joods gezin die we voor kwamen is, alles symboliseert tussen bomen in het park. Nico, we zijn in het Vrijheidspark. Ja. Wat vies je voor? Nou, dit is mooi, Peter. Dit is hartstikke mooi online, dacht ik zo. Ja, en je wel eens hierachter. Ja, wij zijn erachter. Hè? En je mag dit zien, hoe dit bouwt weer. Hij heeft nog wat van mij kregen, hoe het gong is. Ja, dat is verleden die begon met een grote kraan erin. En eerst is een dikke drekbende, maar het is langzamerhand krijgt het een beetje vorm. Wat vinden de bewoners in de Vrijburg, hè, als bijwoners? Hadden je een mening erover? Hadden ze wat zijn? De meerderheid vindt het heel erg mooi. Mooi. Ja, de meerderheid, maar er zijn natuurlijk ook mensen die vinden dat in tijden van crisis dat het zo veel geld kost, want dit is net gratis. Hè? Nee. Hè, dus op maar was minus heb ik al je maar betalen en dan vindt het niks. Maar de meerderheid, ik denk toch wel 80%, die vindt het mooi. Hè? Die is positief over dit. Dat is wel een heel wichtig iets. Hè? Dat we maaien dat nooit vergeten natuurlijk, hè? Wat er gebeurd is in de oorlog vroeger. En ik vind dat wel bijzonder dat het zo vlak dus in de achtertuin ligt. Ja. Ja, het vijfde park van Smellingenland, of het Drachten, ja. dat was de champ. Ja. Dat we erbij krijgen. Nou. Dus, het wordt grut en het wordt mooi.